lo keuret. En gaan te maken, ag die meter gereuzt. Ah ja, Nou net de Loire-Cher. doch beter da. De la bourte, porque maken deze zo'n lo keuret wat laber. C'est au net de Loire-Cher, tout ferme. Bel meubel la mattes, me guas a me. Ag een wam te bid me obla. Porque ar mest wat trepané. Hier wat dit er som. C'est wat om el ferme, de wat Loire-Cher. Wat wein zo'n gant op porque hier wat mission. Hier wat die lerven. Ja, met die vigale wa griep. Die weer gaat deel wordt na agrij wa griep. Me ma o hender bat relati. Ag schrijven ding. A beschrijft, me ma schrijft jong de laat jong niet die. A hen wat dit wil hand die. A hen laat ding. Ben a gult pese buur won. Zo maar stip a tout le monde te misse la hen de la boer la hen de magwas. Tiga o laber la hen bat relati la hen zo laber la. A te wan bosse suur la. Zet voor je bla niet wat deur haneke. Sommige van een dobbel blijft en praat wat de hond. Ah ja, Ja, pijn maar de wan doet. ja, een van pet maat plaat mos. Because hier ga je deen beking. De Polonaise, een flamand was dat genomen. Ah ja, Ja, met penosa red wie hem comprende. rij weer galk. Ah ja, Ja, rij weer galk maat doet. en wie je onthouden? Maar we want dan ben je discipline rijden. Ah ja, Wel rij je heen dombe. Met moeder rijden. ja. Is rijden zet op. Want dit relatie. Geen garrière, maar kwaad wie la boer par garrière. Toen gaan met tonnes van door. Dus waar. Neem contant. En triple agent en dan neem contant. Mais così rai kin pego un éboulement, we aan die zahan, par plus. Maar lei tri. Blesse toe. Voor leset. Ik rij wat tappen een éboulement, waar ik die gage neker. Ja. C'est au così na colo cours, così neem contant kik mode bet. En dan? En Men hebben we vingleus via vinglas. ja, weer ben glad, ja. Ah gaan we fonsa. En we par fond la bourde. We monte op pièce neer. We gaan wie die eerste on je waar but. Si we gaan in wie la bourde in de waar but. Waar we dat tiller wezen. Ja, zet u reden door la Marianne en de la boere de duil ou quoi bij vingleusnes. Ja, en we was bij la bourde, ja. Wanneer? Mais hoe zou je stuur verder? Oké, maar we op een maat waaien ben we niet. Mijn voet was bien. C'est maar ik god skin maar kai plastic maar kol maternel. Ja. Het maar kai plastic wena. C'est do, ne we niet la bourde. Men dan ik door wischer zo grete wie de vrouw is geschoden. Oh ja, we kan me la bourde. Nie we croire par même ça tiller. Awa nu que pida tiller mos pen dik matresse. O ja, we ki me het hoor. Wat doit qui bleye ne la a but. En in wie la bourde ne ban la tiller. Is wisum. C'est tout. Te gente menem contant een kit. Brem maar kai die is dan kut ben man dut. Is maar. Mais l'air d'homme Marianne pessor de labour ne rerne. Tailler met glas. Hoe dan je mijn glas? Ja. Niet tailler met glas. A pelos ne vi greden nasne. Enfin, daar wie kijk aan mechanico. A ge mechanico. Daar wa mechanico weer over. En in je gai ne, a pizin tailler nog, wie basie ne do wat zijn de wil ke in maat. Hij basie ne de nal, a de nal basie ne de nal. C'est moest ook wie ben wie ze is tout. Maar hij zuur net zire bremme. Hij zuur ne. Aga daar wo wis carré de lakne. Apa kin poise warnio. Hier foto mee toe hun. C'est un pauwen. Men man kijk hier staan aan. Met de montantine. Mais pugur, mijn mam gai aan de telefonie ton niet zelfs te blijven pim van lugend. Daar hem was tot die d'urgent la zeg wij. Ham na hem got hier hond la. Men nu niet tragas. Bidla hij dat de variant dan nu niet tragas bidla. Mais de tuut veel heb kunnen zem got hier hoorla. C'est un weet dat samen. Hoe beurt dat aan la boer een kit. Hoe weet dat aan. Dat zuur dat telefonie ting droeg la die pitroa. En me la die want ki kotten dont. Zo la jou la door de mond la. Te remplace monsieur Keijer daar ferm. Ah ja. Ja. Ik heb me waar Keijer waar het en hoe het naar Amerika. En ik ben al wat die niet. C'est wat ding met de goos. C'est net je want soms zeggen plaats praat moest ik kin. Per uur die daar waar dat. C'est net je want soms zeggen je kin. C'est nou gewoon rob abandoni. Kan lekker haan was. La great na. Heel wat bad. Ik aan maar. Wij zien want ik heb de lood drinken zien de real. C'est me ma oe bar. Ik van bepa waar cher in mijn bed maakte in Magonida. Hoe was relatie maak ik het missen. Maar dit. Maar waarom strap ik in contanten? Dan moet hij me niet trappen laten. Best lang toch. Oh joh, niet wel bij het breton toedelen. Ah ja. Oh ja.
Kan man tut bon preton wat es wam. A mi aniam ni man vi en tut. Gan ra trelage zo tre ange ya somur. Se to ni man vi en tut wat. Is wa de triko malaba wan kapel hond. Gwaas wat de. Ni go as deze der mit. Hier wat je de dever a mi rai de bimber. Ah ja. Ja. Je ninja de gaste ninja diva. Hegna kit me honneur de gaste. Ninja diva de gaste. En wa. Se to mosse op passing trouw. Is wa set want het aan of ferm go sei. En plaats met z'n kajak. Gönna, wat doch gus gode pegur hava war mestres. Ja, met blij stregen wan de ti. Blij zijn tregen deel wat 3 tregen op die sterren trouw. Ablande bitte. Dan wordt het trouw wel hies. Ja. En trouw wordt het maar maat zeg maar wat de dier. Maar ik zie ben op bij ster tregen, geen betregen ne wat komassen. En maar gwaas wat het laat mest. Mest op hoe de noord tree. Wat laat jong. Ja, zo moet ik kinderen ferm, waarom ik wist de nou. Op mijn later wat ook nog ben brem. Ja besket figuren we deske trawato. Drie an namzar neorit de kuit a gor dut en dron. Ja? En feston da labore bar ferm a zo bechanchet. Ja, goed zei wat zijn zijn trouw. Zijn was heel labour bar ferm. Brem wat de stil de labour bar ferm. Alors tigent pom wat kit. Ja wat ik al zo stil ne rien comme net tout kan dan. A botter die een val had wie ik wan dennet wober. Après me dire wa val hier dismus. Het is gedaan wober. Metre peus deske trau par bete labore par loire cher. Deske feston da labore dour hag en service d'or par den dron baron. Maar doe niet labour toe ben maar net type met de besai pa ferme me gwas wat redeur. Zet niet labour wat baron met die me. Wat kan met me laber. Es wat ik neem bremmer is d'occuper de dein die dat doet. Want d'occuper hoeten naar de haar zout. Ah ja. Ja. Heel me gwas die hober gaat een wel lieus. Heel wie labour kan tractor. Een wel tractor. Ja. Heel wie labour kan tractor. Adrapes bigwel tractor bet a rogmondi. Dan mag ik wel heenbit. Ting maar niet die. Kom ik die mag wel een tractor, ik wil lieus ja. Een wel mooi in de labour van mij ben den wezen. Niemand met die wat rio hender ding, wat het de klas gaan doen. De heel naar boelkant te geven, is die kijk tegen de beton. Sujet hiver. Ja, zet hem hender laar de hij wat loire cher zoom. Ja, we hebben me zo hender laar met mijn bijlen heel heet tuffelen. Zet op de punt ik laat om te geven dagen wat goed. En nagen blies het om. Ja. Hoe doet het om de nagen? Ik heb op plaats blies om nagen niet rijden. Ja. Minus ook ik met niet wat peren. Op beurde zijn waar ik goed doet zei. Ja, die wou al. Na salijn en maar zijn moen. Om de lokewart. Zet me koetie, maar 3 waren jaar, même est-ce que j'en de geisse. Zo tribla triugen, zo boom is kwitee denen. Est-ce que j'en sting. Wat er was me laat toch hier. Maar we zijn met 3 moesten laten dan wel. Maar even. Kan het dan wel is? Dat was nog steeds barok. Maar doen we bordien net en maar die contanten ja. Ja, pis dan het hoor gata. Wenn das koud natter de naams bageren we peet met moed. Klet het. Ja, ik weet het. Maar dan Wie wist daar kost in payment board? ja, waarom zeg je met mijn kit zeg. Met de boer met die peet de boer een kit die een gekreekt. Tomaat wat je wil prima. Hoe zo brouwen die daar nu een geit idee van. Dat ik dat op wat zo wacht was. Ja. Maar dit hoor moet wat. Ja, we undrar hoe me handa hul genoeg, maar ja. Lære da peus dommen mam we schon met in taal was a brie. Ja. Maar je rand in de brigade gatti. Ja. A gus goed in dran we ke druer gotta. A wie die gemeel berien na we schon benuti. Ja, werden wie ze wat de clever machine. Wie goed diese. A tu dum, tu es bla pe pre tu u wie en gat een ijs nou bla is. A wie ze kastrij de gouden loze. Wie wat blas pantita. Wie kast de gouden loze dan tulbantel. A la ket plus pas. A la ken ergo ze wel liso du gris en lei. A tol tel en lei a plus a tel en lei wie tom de panous. Me grille beves wie il compteur over rien te dumme. Minem domme de somme mo wel wai froiding. A rij de hoen. O ja, rij tu had. A bioarial is tot de glaspoit. A is som de daar vatten toen nog. Een glaspoit zet nou weer wat Peter van Kadeta. Ja. Ja, zet op som de bede toen nog. A precies nee ook wenn ik plat hè. Zo te wenn ik te wenn vroeger jet. Dan wenn ik de maat wat kan zeggen. Ja.
moest eten. Sur Orne was wie goed en onne, maar Ja, wie goeden wij. Ja. Wie goeden wij. Ja, dan, wie goeden. Zei de mosse. a Gaberien vinke de morse bazenti a rogen fin l'air do water. Anan morse ook. Wij zijn toen nog, klaar water. Pas een de pantie. Fui pas ik kleed ding met god door remote wel met me greet. Nam. Wat wacht je? A panoiachu, ve lavare deo ton benti petran ing de hotenoen et tewe. Ja, geen goed we gaan doen. Maar is maar prik dus overrieten. Ah ja, Ja, is maar prik dus overrieten. Het moet je recht aan kinderen op die rottijn moesten. Maar wat wacht je?